Zo ziet het er een beetje knullig uit. Maar op straat mag er nog niet mee gereden worden. Donderdag testte de Koninklijke Marechaussee de Trikken, een bijzonder nieuw vervoersmiddel dan ook in de vertrekhal van Eindhoven Airport. Na een testperiode wordt bepaald of de Trikken aangeschaft wordt als middel om snel ter plaatse te kunnen zijn bij incidenten of calamiteiten. Dit is voor het eerst dat dit apparaat in Eindhoven Airport is. De eerste reacties, mensen kijken. Het is iets nieuws natuurlijk. Ik denk dat ze wel beseffen dat het een stukje innovatie is wat binnen de Marechaussee zijn intrede heeft gevonden. En hoe voelt u zichzelf als u op zo'n apparaat staat? Het is even wennen, even balans zien te houden. Hij is best snel en zeer wendbaar. En dat zijn zeker ook de voordelen die dadelijk ook in de pilot naar voren zouden moeten komen.